de lach weer eens vleg. Maar het moeske, hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. De roen een beer op skimon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Op bed. Het is al joentijd en Beer Boeloe rint nog heel die boeten om. Hij wil nog net op bed, Leuk. Nee, ja. Ik al is de zinnen haast onder. Pak, Beer Boeloe. Pik je zo lang op stok en broerke leidt al hoeren te sliepen. Pak, wat doe je nog om te stappen? Zo sliek het nergens op. Zo gauw dat op bed komt, jongen. Dat is Kekeltje. Oh, wat is ze streng, hè? Voor Beer Boeloe. Nou ja, het lijkt het vanzelf ik nergens op dat er nou nog boeken om staat. Het is wel jou, Jon. Maar van korten begint het leven nou pas. Nou, van mij ook, ja. Zei Beer Boeloe. We hebben een mooi kegeltje aan mij. En doe ik. Wat zeuren je hem. Ik ga naar bed als ik de zin in heb. En net een seconde jeder. Oh ja, jongen? Nou, daar ben ik net wist van. Doe jest al lang te lezen. Maar, Het liep het nergens op. Het is tijd om op bed en sjuur dat erop komst. Dat is mooi gedoet. Oeh, en ik al zo streng. maar, Beer Boeloe had er net van waarom. maar mooi, ik wil nog heel net sliepen. Wat zei je? Ik nog praatjes? Beer Boeloe rint nou maar naar huis. Wat een gezeur van iedereen. Bah, wat flauw. Ik ben anders nog heel dol net burg. Miauw, zei is dat. Het mooiste pad van de dijk begint krijgt. Ja, maar net van beren vanzelf. Even later zit Beer Boeloe op zijn lekkere stoel met kepke en een glas drinken. Zo, en dan dadelijk nog even televisie zien. Het is anders nog maar 9 uur en ik bloes al let op als ik wil. En misschien wel een tolwoede thuis. Ha! Miauw, nou, dat zal mij benijden. Oh, Geerken, dat tolwoede zal grif net worden. Daar lijkt er al te sliepen. Held op zaken. Nou, ik ga maar eens naar Pieter. Miauw. Lekker sliepen. En voorast lekker sliepen.